Ik denk er wel lekker bij. Ik ben even onder het alles. Eindje nog. En zo.
Ik heb de televisie erbij, jongen. Dus jullie denken met onze kort? Voor mij is het te kort. Ik kan net met mijn voeten. Ja, of hij ligt dat hier of hij ligt er boven mijn voeten. Gewoon voor het naast. Dus heb ik mij omgedraaid dat ik in de puntjes ligt. Diagonaal in. Ja, maar hier hebben ze geen instap voor ze. Nee. Strook. Ja, omdat dit er allemaal dit weekend allemaal... Ja, volgende aan. Krijg je het programmaboekje? Poeties. Wij mochten er niet in. Vanmorgen. Wij niet. Bij de deur niet. Ja, wij wel, maar de auto niet. We moesten de auto parkeren en ergens anders, dan mochten we lopen. Nee, Dat was die jongen had orders gekregen. Vannacht hadden ze nieuwe orders gekregen. Dus wij konden er niet in vanmorgen. Nee, maar toen kwamen we. Zijn we naar de wachtcommandant geweest en toen hadden we nieuwe orders. We mochten er wel in. En nou was dat gewoon met een boekje, soort zagen het boekje en dan was het gewoon deur in. Ja, dat is gewoon afzetten van die auto. En hij is natuurlijk zijn dat. Waar hij vooruit heeft. Ja. Komt je net op. Ja. 4 wielen, vier mannen, of zoiets. Of morgen erin. Zijn goed letten hierop. En hij moet er kort is, en hij wil er ook zo. Nee, dan moeten ze zelf in ongeveer. Dan door is dat hier van Noord. Er komt geen shot op die. Ja, weet je wat ze tegen de... Ja, Peter, weet je wat ze tegen de dingen zeggen? Dan komt hij alle hoger. Ja, dat ken het, dat ken het. Dat is toch op Zeg. gesteld. Weet je wat ze in Friesland tegen die Bretel zeggen? Nou, Gouden. gewoon. Nou, dan ja. Dan moet je die wat langer doen en dan krijg je broek wat. Schoolmeester weer en dan. Nee, nou weer. Een hudde boterie? Ja. Nou, maar dit is wel om kijk hier. Lekker in je nek. Ah, Vooral die middelste hier. Dat is zo. Dat is echt zo'n jagerspakje. Zeker tekenen. Bij de haken dat erin. is mooi hè. Dat is het. Ja. De knopen eraf, dan kun je boswater worden. Paulus de Bosdoor. Ja, dat is me niet te zeker. Ik krijg een kabouter. Je nog even nog een keer. Nou, heet. Allee, gemeten. Pers. Allemaal pers voor de graven liggen hier wel. Ja, alsof het om de koninklijke Ze moeten een beetje rechts. Ja, neem de houding even aan. Ja, wacht even, Simon. Op. Op. Wacht. Wat? Opgelet. Ja, ga. Ja. Rechts aan opzwaaien. Links lek langs het lichaam. Hey. Ja, hoi. Ho. Ho. Ja, ha. Ja, ha. Wat? Net op die kant op. Wat? Ja, nou. Ho. Maar Henk. Maar Henk. Wat? Hoi! Go! Ho!
Wel groeten. Wel groeten. In. Hup. Ik zei wel groeten. Ja? Daar houden we. In. Hup. Uit. Applaus. Met de bocht mee. Links met de bocht mee. Ruim erin.
en heren, dit is de eerste keer dat we deze show in deze opzet gedaan hebben. Sergeant Vonk, onze tambourmeester, heeft hem ingestudeerd. Uw mannen hebben hem gelopen. U begrijpt, de eerste keer is dat natuurlijk een hele hoop spanning. Zeker wanneer dat je dat op een oude dag doet in aanwezigheid van onder meer je eigen ouders of je vriendin. Ik denk dat een paar kleine foutjes dagen later u getuige bent geweest van een goede show. Mijn complimenten aan de sergeant Vonk, maar zeker aan uw mannen. Ik heb een ding erin gehad. En dan moet je hem straks deuren tot de klik. En dan nummer voor.